steen wij je mooi net. Ja. Je eigen foodtruck. Zeker. Maar nou nog de meesken waar we voor de eten sieren kennen. Dit wie de oproep en nou binnen we op paard om mensen die het verzinnen culinair te verrassen. Maar wat komt er in de maaitijd op het boord? Het is je mooi, net? Gastelaan, jongens. Prachtig. Nou, dan kunnen we maar een boodschap, dacht ik. Ja, zeker. Hier zien de holler uit. Vlaaier, hè? Maaitijd. Ja. Maar niet ingrediënten. Asperges. Asperges? Ja, gaan we naar Jelmer Albara. En Jelmer Albara, die teelt die asperges. Jong kerel, hartstikke leuk. Hé, het hier bij die Amish West, bij die mensen in Noord-Amerika, die ja, chill traditioneel. Dat is oh, wat leuk, wat leuk, wat leuk. Dat is het. Op naar je, zonder naar maar, hè. Wat is dat een mooi gezicht dat je hier rondkomt dat Jim staat te jaren het werk binnen. Ja, dankjewel. Waarom was dat graag mooi in hinder dit wan? Ja, ik ben een liefhebber van hinders, dus voor mij is het altijd te voordeel omdat ik het mooi vind. Maar als die bodem is nou ook vrij wierd, we hebben flink wat water opgehaald. Maar als er dan opstappen gist, dan, of mijn trekkersporen erin gist, dan ze maken ze echt voor brede sporen niet lang. Hier maar het hinder, die paden, daar ging ik heel subtiel omheen en een hinderhoef is maar rond. En die bodemleven kan van alle kanten kan erbij komen om het wel los te maken. En dus dat maakt het wel een beetje verschil. En die paden hier, die plant gaat zien hier mooi zomer. Misschien nog wel 11, 12 als er zo nog geweest. Dus ik word die paden die blijven hier ook zo lang. Dus hoe meer ik die paden verriet, hoe dichter ik die groen maak en hoe minder dat er voeding bij die plantenwortels kan komen. Dus ik word die bodem zo actief levendig mogelijk houden eigenlijk. Je bent bij de Amish West in Noord-Amerika. Hoe zoek dat omschroken als mensen die het vrij sober en volgens tradities leven? Ja, sober wel. En geen verzekering, een christelijke traditie en cultuurmix is eigenlijk. En ja, die interpreteren de Bijbel zo dat ze op een sobere manier leven en dat hebben ze de hinder ook in mij om. Maar ze blinde blauwe werken met hinders en dat hebben ik verder ontwikkelen. En vandaar dat ik direct naar daar wil om die ontwikkeling te zien als innovatie. Koffie, jongens. Oh, heerlijk. Koffie. Nou, wat een service. Ja, ik doe even hier even inschenken, want dan geniet ik. Pak ze maar even aan. Ja, dank u wel. Jelmer? Ja, dankjewel Ruitse. Nou Jelmer, maar hoe komt het er nou bij om hier in Gastelaan de asperges te doen? Ja, het weer nog net. Ik zag, ja, we moeten hier meer groen te hebben en ik dacht van ik wil iets doen wat rijk dan het is. En dit stukje groen mocht ik pachten weer ver. Maar ik zie weer bij een profiel nog mooi. Ik zie groen boren in een wand. Ja. Het is echt een hele zaankop. Dat zegt je direct. Dat zegt direct een zaankop. Nou ja, ik ben het opgegroeid met asperges, maar ik zeg wel vanuit de bijem van dit is een zaankop. Ja, dat komt wel zien. En omdat je maar die barring in je liem zit, ja, dan is het alleen maar zaan en dan pas je er asperges. En daar horen asperges van? Ja, die moet echt zaan hebben. Waarom? Ja. Die kennen wel een metertje wuttelje. En als ze op 40 centimeter liem zit, dan stiet er ze het zien met de wuttels. Dus dan krijg je volle jippen. Nou kan je zo'n meter diep groeien en dan was ik het zien hier uit of water. En ook nog een asperge uit ja, wij hebben het lauw, uit Friesland zelf, maar ook niet een vergelijking met die van Limburg en deze. En deze net. Wat? Ja, het is oors, smakelijk is persoonlijk, dus dat is altijd een beetje een discutabel punt. Maar ja, sommige zeggen dat is nog sweeter binnen. Zullen we eens even naar asperges steken? Ja, zullen we dan. Ja? Kent u dat? Ik heb dat nog nooit in. Heb je dat nog nooit in? Nee. Dus, aha! Denk je? Ja, komt goed. Kom op. Jim, dit mes is als een zweltje stut. Ja? Dus daar zie ik op zijn midden van de stengel op en dan steek je hem terug en dan op goede lengte. Ja. Het zit het zit tussen groeien en regen omdat ze de lengte van nietersbuit hebben. Oh, dit is de lengte van ieder woord? Ja, eigenlijk wel. Met de vingers pak ik hem beet, met een viersvinger en de tommen. En dan viel ik hem hier. Oh, dan viel ze dat niet. Oké. Hoe blinder. Ja. Er is een beetje een krommen. Nou, dat zou een tweede klas wezen. Als je een mooie rugten hebt, kan het restaurant mooi goed skielen. Die gaat lauwst de eerste klas. Ja. Maar de smaak is hetzelfde. Dus dat is weer. Ja. Ik wil graag rugten. Ja, snap je. Ja. Ja.
Wat dacht ik? Nou, zie ik heel lien. Ja. Oh, wacht. Ja. Hey. Jee! Hey, stek toch Minister zelf? asperge. Ja, Heel goed, netjes. stek toch zelf al, hè, of net? Ja, mijn vrouw helpt ook wel mooi. Hoeveel is dit? Een Dat hectare? is een hele hectare. Hele hectare? Ja, verderop heb ik nog een hoekje, maar dan... Oké, en hoeveel hel is hier al? Ja, een peerton niet hier. Hoeveel, hè? Een peerton. Ja, dat gaat makkelijk. Ik bedoel, dat mag je ben je nog wel wat even stellen, aan de maar even stekken. Ja, we zo stekken elke dag. En ja, maar ik heb er een elektrische karker bij, dat gebruik ik oors. Dat tilt voor mij de folie op, er staan de kisten op. En dan kan ik mijn mooie snelheid, kan ik een balans. Ja, ik heb het nou in de gaten. Ja. Ja, heel netjes. Nou, als het voor mij al hing het dan... Oh shit, mooi. De plastic heeft hij er doorheen lezen. Maar aan de binnenkant is het zwaar. In het vuur, als het heel koud is, dan willen we graag zinnenwarmte hebben. En terwijl het folie dan op zwart lezen, of het plastic, dan warmt de groen meer op in die plant. En dan krijg je... Nou, hij is ook genoeg warmte, dus het wiet komen. Ja, let maar mooi rustig groeien. Dus dan is dat een kacheltje best wat tunes? Daar kan ik wel een beetje mee uitstellen, ja, klopt. Ja, ja. Maar ik let een soort wit lezen van die plant maar mooi rustig groeien, krijgen we mooie asperges en Nou. ja, mooie kwaliteit. Dat geven we verder. En dat is biologisch, of niet? Klopt, ja, certificeren. Ja, Certificeerd? ja. Oké, bewust? Ja, dit is een groen weer biologisch, dus dat ik een Oh, dat die wel zijn? ja, die al zijn. Ik kijk een biologische landbouwskuilen die een, dus dat we eigenlijk een beetje in plezier is eigenlijk wat 2 of 3. Green asperges? Ja, Ja. zie maar, hier is er wit en daarboven is er groen. Dus, En die kan je extra steken? ja, die kan zo steken, maar dat is zielig, dus nou, hier is er wit en dan hebben we de groen. Dus Ja. puur het zielig verhaal. Ik lekker, hè? Ja, Heeft dat een oorsmaak? jawel. Ja, ja, en wat greener smaak. Ja, klinkt misschien raar, maar het is wel zo. Maar het is lekker in wat maïzing in. Dus een Die was er ja. peer erbij. Oké. Snijst ook een peer? Ja. Ja? Nou, Mooi. ja, dankjewel. Alsjeblieft. Heel erg bedankt, Sjaas. Voor Heel bedankt. deze mooie asperges. Witte en groene. Nou, leuk. Ja. Bedankt voor het verhaal. Ja, je bedankt voor de komst. Zo, dan krijg je deze van Ja, mij. best En de hoorn. Doen we. Ontje. Oké, bedankt. Hoi. Ja, Hoi, succes hè. Ja, je bent. Mooi, de boodschap bin. Hey. Asperges. En mooie. Hele mooie. En van waar ben die? Nou, we hebben een hele mooie mail gekregen van Gerard en Joukje. Ja. Zij wil graag hun dochter Wisette verrassen. Ja. Wisette wie zwanger, toen is ze van de trap van en daar is nog een heel verhaal achter waar ik aan. Oh, heerlijk mooi. Ja. Niet best. Zwanger Nee. en van de trap maar vallen. Nee. Maar zij en een vreun houden van lekker eten. Hey. Dat treft. Ja. Nou, dan gaan we daarheen en zullen we ze even verrassen. Op naar de gediek. Nou, hier zijn de asperges die we bij Jelmer van het loon afhalen hebben. Maar de kluten zon er nog gewoon. Nou, dat maak je natuurlijk wasje. Dat hakkel in. Dit is een biskin. En dan maak je ze alle op lengte. En dat is één ding die is altijd schenkest. Als die mooi zacht is en net uitdroegen, dan wist dat ze te klein hast met vaske asperges. Maar als ze nou op lengte binnen, dit gaat in de sap. Hoe mag je ze nou bewaren? Nou, een asperge die bestaat van 90% uit vocht. Dus als je het nog even in de koelkast houden willen, prima, maar doe dat dan in een witte skoek. En dan nog iets, dus je kunt zien aan de voet van het snijden, maar je kunt ook zien als je 12 van die asperges bij elkaar pakken en je houdt het in elkaar aan en ze piepje, dan hebben we vaske asperges. Je pakt gewoon een pan en die zet je op een kop op de snijplank en dan laat je de asperges erbovenop. Bovendien heeft het dan een mooie werkronte. En als je dan skielen zag, van de kop naar de voet, vallen de skielen alle keer naast de pannen op de snijplanken. En dan zit je net in al die asperges om te skielen, om te werken. En gewoon in het licht, het lampje van boven naar beneden en dan just precies als het wel goed skielt, het dat net.
Je hebt dus een hele mooie mail schreven. Ja. Van je dochter Wisette. Je wil graag dat wij haar verrassen. Waarom? Wie van de twee? Nou, Wisette was zwanger. En daar was er eigenlijk gegund, omdat de eerste bevalling ook niet helemaal perfect ging, een mooie roze wolk bevalling. Ja. Echter, 2 weken voor de tijd viel ze van de trap. Dat was op zich niet een ramp. Alleen ja, de knie was enorm dik, dus ze moest sowieso in het ziekenhuis bevallen. En dat is op zich allemaal perfect gegaan. En Daniel was 2 weken oud. Ja. Toen heeft ze een MRI-scan gehad en toen bleek dat zij een kwaadaardige tumor in haar bovenbeen had. 34 jaar, Net moeder van 2 net moeder van 2 kinderen. Ja. Een enorme tumor. Ik vind 7 centimeter vind ik groot Ja. in het bovenbeen. Nou, dus onmiddellijk onder behandeling gekomen van het Academisch Ziekenhuis in Groningen. Ja. En hun hele wereld, hun hele toekomst was even weg. Ja. Zij heeft ook geen roze wolk gehad. Totaal niet. Niet. Totaal In nul. plaats van geboortekaartjes kwamen de sterktekaartjes, heel lief, maar dat was niet de fase Nee. waarin En je wou zitten. Mensen kwamen niet Nee. op krampziekte. Want ja, wat moet je zeggen, hè? Dat krijg je in zo'n geval. Ja, het is even een hele andere start als dat ze gewenst hadden. Hè? En als iedereen verwacht had, gehoopt had. Hoe is dat voor jou? Verschrikkelijk. Ja, dat is echt niet leuk. Nee. Hè, wij hadden zoiets van, het wordt een bijzonder jaar. We krijgen er weer een kleinkind bij. En dat vinden we prachtig. En daar hebben we zin aan. En dit verwacht je niet. Hè? En dan reacties van, ga ik de kinderen zien opgroeien en zulke dingen. Ja, dat zijn hartbrekers. Hè? Ja. Gigantisch veel slapeloze nachten. En, Ja, en dat- ook met name naar die kleine. Dat Wisette heeft natuurlijk zelf zo van, ik heb al kleertjes opgeruimd. Ik heb het idee dat ik een hele fase van hem gemist heb. Ja. Hij is 4 maanden, maar ik heb nog nooit achter de kinderwagen kunnen lopen. En als ze dan dat soort dingen tegen je zegt, dan breek je. Ja. En als je de oproep voorbij komt, Ja. wat dacht je? Gaan we Ik nog dacht, wel doen? ja, gaan we het wel doen of gaan we het niet doen? Hè? Want zou Wisette er wel voor openstaan om het te doen? Haar karakter, haar persoonlijkheid en ik zeg maar, we gunnen het haar zo erg. Ja. En we gaan Ja. het gewoon doen. Je wil graag iets dwan. Zij houden van gewoon lekker even uit weer eten gaan. En ja, precies. Even weer wat zonneschijn erin. Is zij een van controle of van verrassingen? Of hoe lokken je haar je dagelijks naartoe? Wij gaan er straks heen en we lopen rustig even heen. Achterom, zoals we altijd komen. En dan zeggen we tegen hun van, wij komen jullie even ophalen, we hebben een verrassing. Ja. We hebben En wel ze wat Ze werden- hoeft moeten, van niks. Nee. nee, we ben hebben wel niet. wat moeten Ik weet organiseren. niet wat Want dat officieel is. heeft ze een afspraak met de broer, die helemaal niet komt. De broer komt helemaal Oh, niet. dat is het smoesje. Ja. Dat is het smoesje, oké, want oké. anders konden we ze niet thuis houden. Nee, Dus nou, dan hun. Nu gaan spannend. zij genieten. Ja, Ja, ik ben heel want benieuwd hoe ze dat denk ik reageren. het om, hè? Ja. Ja, daar gaat het om. om. Dat is het ja. doel. Dat ze even lekker eten kunnen Ja, en even heerlijk. gewoon Ja, ze voor de mogen hol in graag de luxe zinnen uit eten. en, Nou, dat treft toch helemaal. Zo, de skielen onder in de pannen. Want ja, er zit natuurlijk nog een soort smaak voor een heerlijke bouillon van de asperges. Nog meer smaak. En dan pakken we de asperges alle erop leggen. En die lezen het gewoon mooi bovenop. En ik doe de green en de wit en alle gewoon trolkoor heen. Dat maakt het niet. Zo. En dan zetten we de water op. Dat is me wel ondersteven zelfs. Zo. Klontje boter erop. En een snufje zout. Dekseltje erop. Sieren laten. En dat de sieren direct van het vuur af. En aankwolje laten in het vocht. Maar deksel erop. Truffelmayonaise. Ja, dat is net zo dreig. Je gebruikt gewoon mayonaise en echte zwarte truffelpastei. Dat doe je er gewoon terug. Wel spannend. Ja, nou. Hey. Ja, Ja. Ja. Oh. Hoi! Ja, leuk toch? Hoi!
Dit is van Jim. Is dat zo? Ja, Dat is van Jim. een privé-diner. Hoi. Zetten we Wie twee zitten? in. Hoi. Ja, dankjewel. Hallo, wie zit er? Wie Hoi. zitten? Hoi. Wat fijn dat je er bent. Ja. Benny. Ja. Want Hoi. we hebben Niet te zien. die ouders hebben dit regelen. Ach, jeetje. Voor Dij, Wat lief. voor Benny. Nou, wat lief. Want Helemaal je hebt verrast. net een hele makkelijke periode op dit moment. Nou, nee, Nee. dat klopt. Nee, dat klopt. Ja. Hoe gaat het met je? Hoe zit je hier nu? Ja, een beetje overvallen, maar ja, wel blij. Benieuwd ook vooral. Ja. Ja, hier is niks in de gaten. Nee, niks. Nee. Dus die houdt de mem komt en die zei van nou, even mooi het park in. En we gaan naar buiten. We hebben er wel, ja, het zei ze wel, we hebben een verrassing, maar meer niet. Nee. Wat vies ervan? Ja, leuk, tuurlijk. Ja. Ja, absoluut. Heel leuk. Ja. Ja. Die houdt de mem hebben we al verteld dat er toch best wel een soort gebeurd is. Ja, hè? En dat begon al hier. Nou, zo eerst even een glas cabine bij. Drankje. Dankjewel. Dankjewel, Ruitse. Tjoch. Tjoch, Tjoch. zo. Dankjewel. Proost. Want dat begint op het moment dat je zo zwanger bent van de twadde en van de trap vast. Klopt. Dat is natuurlijk Ja. al... En toen begon een hele rollercoaster. Want eerst schrik je natuurlijk, denk je altijd maar goed met de baby. Ja, klopt. Ja, dus, maar dan wisten we gelukkig vrij snel dat hij goed bewoog. En we hebben wel de verloskundige voor de zekerheid gebeld. Maar ik voelde vrij snel wel dat hij gewoon schopte. En dat daar niks mis mee was, gelukkig. En ik was ook niet op mijn buik gevallen, dus dat scheelt. Dus dat was gelukkig goed. Ja. Alleen ik had heel veel last van mijn been. Dus dat was de volgende zorg. Dus ik kon niet meer lopen, niet meer staan. En ja, toen toch maar naar het ziekenhuis. Of de dag daarna eigenlijk. Ja. Voor foto's. Maar toen door de zwelling konden ze eigenlijk niet goed ontdekken wat er nu aan de hand was. Ze dachten misschien de kruisbanden gescheurd. Maar ja, ze wisten het niet zeker. Ze zeiden je moet voor verder onderzoek. Maar dat kan pas als je bent bevallen. Hoe is dan de bevalling in? Nou, opvallend wel. Ook alweer rustig. Maar het plan van hoe we wouden bevallen, dat veranderde daardoor wel. Ik wou graag thuis bevallen. Ik wou graag in bad bevallen. Maar ja, ik kon niet bewegen zelf. Dus dat ging allemaal niet door. Maar gelukkig ging dat allemaal goed. En is hij gewoon goed gezond ter wereld gekomen. Maar toch ga je een gekke kraamtijd ook wel tegemoet. Want ik kon niet zelf lopen, ik kon niet zelf staan. Dus ik kon ook niet zelf toen al niet echt voor onze baby zorgen. Dus dat was wel heftig. Toen al eigenlijk. Ja. En toen hadden we 2 weken ongeveer. Ja, Daniel was 2 weken oud. Toen moest hij door de MRI. Want ja, die stond al wel gepland. Van ja, kijken wat er echt de letsel is aan de knie. Ja, toen bleek ik een kwaadaardige tumor in mijn been te hebben. Ja, dat was echt een hele nachtmerrie. Brak toen los. Ja. Wat tinkt dan? Nou, vooral doen denken op dat moment. En alle slechtste scenario's kwamen alleen maar in ons hoofd ongeveer. Bij ons allemaal, bij alle familieleden en vrienden. Het liet je maar heel het strieren, want hij is wel blied, want hij is correct Ja. mem worden. En het is een fantastisch jonkje en die doet het goed, maar dus is zelf in een hele oren. Ja, klopt. Ja, dat was echt heel raar. Ja. En toen, wat is er uiteindelijk uitkwam? Nou, het was een kwaadaardige vorm van botkanker. Of dat is het, zeg maar. Er zat een tumor van ruim 10 centimeter zat in mijn bovenbeen en doorgegroeid in mijn kniegewricht. Zo! Ja, dat is ook wel echt fors, de tumor. En was ook al het bot, zeg maar, de beschermlaag van het bot was ook al dusdanig aangetast dat het been in principe elk moment kon breken ook. Zo slecht was het been daardoor. Gelukkig was dat het. Ze waren ook wel, ze konden ook uitzaaiingen zijn, maar dat was er gelukkig niet. Nee. Dus dat was het positieve nieuws in al het slechte ongeveer. Ja. En het bloot natuurlijk onwis, hoe gaat dit verder? Ja, ook. Ja, het is een langdurig herstel heb ik nodig. Dus is een groot deel van mijn bot is verwijderd. Van mijn bovenbenen, van mijn hele gele knie is verwijderd. Dus daar heb ik een prothese in mijn been. En daar moet ik nu alles weer mee leren doen. Maar dat vergt veel tijd. Tja, de asperges, zie je het? 4 uit. En ook wil je letten in het vocht. En dan ben je klaar. Want hoe doe je dat dan? Doet Benny dan het meeste werk? Of Ja, Benny doet Benny is fulltime vader, huisman, mantelzorger, zeg maar. Die mag gelukkig vrij zijn ook van zijn werk. En die zorgt volledig voor mij, maar ook voor de beide kinderen en voor de hond. En voor het huishouden. En, nog een hond? Ja, ook nog. Ja. Die houdt de memscience is wel heel sterk, krachtig, positief. Lief. Viel dat zelf ik? Nee, zelf niet zo. Nee. Ik probeer het wel, maar
Nou, Zo komt zo oei, hè? nou, gelukkig, dankjewel. Ja. Maar ja, soms vind ik dat lastig dat de stapjes zo klein zijn. Maar ja, dan aan de andere kant weten we ook dat het herstel lang duurt. Dus dat het ook weer niet gek is, zeg maar. En doorsnede toekomst te zien. Jawel, steeds meer weer. Ja, gelukkig wel. Ja. Brengt het Jimmy wat? Ja, wel het zeg geniet van het leven. Dat proberen we zelf zo veel mogelijk te doen. Van, nou ja, niet uitstellen wat we heel graag willen doen. Nu proberen te doen. En dat proberen we ook steeds wel meer tegen familie en vrienden te zeggen. Van, nou, waarom zou je dat nu niet doen? Ja. Als je dat heel graag wil. Ja. Ik denk dat dat wel een leerpuntje is hieruit. Ja, je weet nooit hoe het leven loopt. Nee. Nee. Nou, het enige wat we werkelijk hebben is het nu. Ja, dat klopt. Ja. En asperges. En asperges hebben we ook. Ja, lekker. Ik breng je aan tafel. Dankjewel. Dankjewel. Ja, de gaastasperges, de groene en de witte. En daar komt bij zouderspek. Dat is dit. En zeg je, wat is zouderspek? Nou, dat is spek, dat is eigenlijk 4 keer rieken. En daarna, ik nog een keer 8 weken riepen. Dus het is extra sterk. En één ding, dan mag het ook tige tin snijden. Dus ik heb heel tin snijden, zoals de haast de knop van heel lezen kennen. En dat ook raast nog in. Dus dat smelt op de tong. Nou, die sla, die maakt natuurlijk even wat dressing, hè. Dus daar heb ik een lekkere kruidendressing voor. Dan pakken we de asperges. Die gaan we door de midden snijden. Dus in de lengte. Dan mag ik ze nog even op lengte maken van het boord. Nou, dat gaat dan zo'n stukje ouw, want dan kan je het er mooi oplezen. Het zug ik. Oké. Dus die lees ik even apart. En die komen daar. Bieslook, de bloempjes van de bieslook, om het vaai hier te accentueren. Daar hebben we de truffelmayonaise. Die doen we op het bord. Oh, dat roept me zo verschrikkelijk lekker. Dan komen mijn slaat, losjes in die mayonaise. De eikens ertussen. Ze zijn echt fantastisch, hè, die asperges. En even een beetje green ertussen, hè. Dat jouwt de kleur natuurlijk. Komt nog een keer maar die truffelmayonaise. Drupjes ertussen. Die bloempjes die smijt ze gewoon een beetje naar siepeltjes. En mooi tussen. Wat eiken derde, bovenop. Is dat kleren, Ruitje? Ja, de laatste hand. Mooi. Wil je nog een rozeetje? En nog wat ballen? Ik zal even hoe het werkt, want ik zei steeds Ja, dat het brengen is. Maar Toch maar even wat. Ja, Ja, oké. Deze? Ja. Een lekker kort rozeetje. ah, het leven. Fantastisch lekker, man. Nou, de verrassing. Liefst. Dat zit er lekker in. Tja. Alsjeblieft. Dank je. Lekker. Heel goed, hè? Lekker eten en geniet ervan, hè. Dankjewel. Dik verzinnen. Ah, leuk stel, hè? Bijzonder dag. Ja. Hartstikke leuk. Goed slagen. Ja, dacht ik. En nice die. Dan is er niet een keer simmer. Oh, dat zit lekker op. Wat doen we dan? Nou, iets maar frikandel, Nessa. Dat mis net. Jazeker. Hoi allemaal, hierbij een kleine update. We zijn inmiddels ruim 7 maanden verder na de opnames. Ik heb gelukkig goed nieuws ontvangen tijdens de afgelopen controles. De kwaadaardige cellen zijn weg en er lijken ook geen uitzaaiingen zichtbaar. Dus dat is heel erg fijn. Helaas loopt het herstel alleen niet zoals verwacht. Ik heb te maken met een flinke overbelasting en moet daarvoor rust nemen. Ik hoop snel weer stappen vooruit te kunnen maken in mijn herstel. Fijne jaarwisseling allemaal.